Wij staan hier in het archeologische park van Peestum. En aan de archeologische rijkdommen van Peestum gaat het Rijksmuseum van Oudheden vanaf 25 april tot 25 augustus een hele bijzondere tentoonstelling wijden. Peestum werd als Poseidonia gesticht in 600 voor Christus door Griekse migranten die vanuit de stad Sybaris, een andere Griekse stad in Zuid-Italië, hier een nederzetting stichtten. En het wonder is dat binnen 50 jaar, tussen 600 en 55 voor Christus, hier een stad uit de grond werd gestampt met complete stadsmuren, grote tempels, u ziet ze hier achter mij, en een hele rijke materiële Griekse cultuur, waarvan we de schatten binnenkort eens in Leiden kunnen gaan bekijken. De Grieken leefden van landbouw, van handel, veeteelt in de vruchtbare vlakte van Poseidonia en hadden ook veel te maken met bevolkingsgroepen die hier in de omgeving al woonden, waaronder de Lucaniërs. En deze Lucaniërs werden aangetrokken door de welvaart in die Griekse stad. Er waren huwelijken over en weer. Veel Lucaniërs woonden ook in de stad. En rond 420-400 voor Christus, een gradueel proces, namen de Lucaniërs de macht van de Grieken in de stad over. Er kwam een Grieks-Lucaanse mengcultuur tot stand, met prachtige wandschilderingen die in het museum van Poseidonia Peestum ook bewaard worden. Maar die macht duurde niet eeuwig, want in de 3e eeuw voor Christus namen de Romeinse legioenen de stad in. De Romeinen hadden zich gemengd in een groot conflict in Zuid-Italië en maakten van de Grieks-Lucaanse stad een Romeinse colonia, een kolonie met een nieuwe naam, Peestum. En de stad transformeerde tot een echt Romeinse stad met een forum, een amfitheater waar gladiatorengevechten werden gehouden, Romeinse baden, nieuwe heiligdommen. En zo veranderde dat Grieks-Lucaanse Poseidonia in het Romeinse Peestum. De stad kende voorspoed door de kweek van rozen. De rozen bloeiden hier 2 keer per jaar. En Peestum werd een centrum van parfumhandel. En de rozenparfum van Peestum werd beroemd in heel Italië. Griekse en Romeinse schrijvers die schrijven ook daarover. In de latere oudheid werd de stad verlaten, want de riviertjes die de vlakte zo vruchtbaar hadden gemaakt, die slipten dicht en traden buiten hun oevers. En dat betekende dat de vlakte vochtig werd, nat werd, moerassig werd en malaria hier de macht overnam, waardoor de bewoners wegvluchtten in de heuvels in de omgeving van Peestum. De stad werd verlaten en de tempels bleven als enige stille getuigen achter in de vlakte die nu beheerst werd door malaria. En het duurde tot de 18e eeuw voordat Peestum werd herontdekt door onderzoekers die vanuit Napels naar het zuiden trokken. Het was een sensatie, want ze kwamen opeens oog in oog te staan met de mooiste Griekse tempels die er maar in Europa te vinden zijn. Binnenkort dus te zien in het Rijksmuseum van Oudheden in de tentoonstelling Peestum, stad van godinnen. Want de tempels waren gewijd aan godinnen en de godinnen zorgden voor de rode draad in de hele geschiedenis van Poseidonia Peestum. Ik hoop u binnenkort in Leiden te zien.